Nee, ik ben sowieso, hè, ook vanuit mijn vorige functies, zowel in het onderwijs als jeugdombudsman, natuurlijk enorm voor het naleven van het recht van het kind, verdrag van het recht van het kind. En dat is hier inderdaad ook aan de orde. Alleen, wij gaan er als gemeenteraad, helaas zou ik bijna willen zeggen, niet over. Het is landelijk beleid, in dit geval zelfs Europees beleid, om te kijken hoe we met deze goed omgaan. Mijn hart is groot genoeg om alle kinderen die alleen zijn op te vangen in onze stad. Alleen tussen daad en, dus woord en daad staan praktische bezwaren. En daar moeten we goed naar kijken. Ja. Maar de oproep op zich komt van Vluchtelingenwerk en Defence for Children. Overgenomen door diverse fracties, niet alleen de GroenLinks. Maxime, is wel een goede oproep dat we daar ons zeer terdeeg bewust van moeten zijn van als we nu niet goed oplossen, dat we daar in de toekomst alleen maar meer ellende van krijgen. Wat mij wel opvalt aan het nieuws is dus dat eigenlijk de Haagse gemeenteraad die oproep doet, maar jij zegt dus eigenlijk van ja, dus eigenlijk gaan ze het niet over. Ja, dat klopt. En dat is wat de burgemeester van Leiden gisteren ook weer heeft moeten erkennen. Van natuurlijk, ook zijn hart is groot genoeg om het op te vangen, maar het is uiteindelijk binnen Europa altijd in de afspraken om hoe gaan we met deze groep mensen om. Het is waanzinnig dat we het toelaten dat er op Lesbos dit soort taferelen zich afspelen. Mensen onder grote spanning staan. En je wil niet weten hoe en wat. Dat er in die omgeving enorm veel mensen gevlucht zijn voor een bepaalde situatie. En die we niet goed op kunnen vangen. Dat is natuurlijk ongelooflijk eigenlijk in deze in 2020 dat we dit nog toelaten. En helaas zijn we daar afhankelijk van de afspraken tussen die landen om dat goed te regelen. Maar uiteindelijk moet het college dit nu dan wel aangeven bij het kabinet van, nou ja, Den Haag zegt vluchtelingenkinderen die op Lesbos zitten, die zouden naar Den Haag moeten komen. Ja, een groot gedeelte van de gemeenteraad heeft gevraagd om daar aandacht voor te krijgen. We hebben dat formeel nog niet binnen, althans ik heb het nog niet gezien, maar we zullen daar ongetwijfeld binnen het college over gaan spreken en ons standpunt daarover innemen.